Hallo, welkom bij Kikker TV. Vandaag gaan we het hebben over stijl. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Nee, wat is uw stijl? Beetje klassiek, een beetje modern. En wat bedoelt u daarmee? Nou, ik hou zowel van een beetje oudere stijl als van moderne stijl. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자. Nou, een beetje modern. Oké, dat is dus een kledingstijl. Ja, Maar wat mijn is je kledingstijl. Mijn leefstijl. Nou, dat is gewoon werken. En als ik vrij ben, ja, dan wandel ik veel met mijn hond. Ik heb ook een hond. Heb je ook een hond? Oh. Ja, dat verschilt wel eens. Een beetje modern of zo? Ja, een beetje wat meer nu in de mode is, zo gezegd ook. Wat is nu in de mode? Ja, wat is nu in de mode? Ja, van alles eigenlijk wel. Een beetje meer de jasjes en zulke dingen. Wat vind je het leukste staan? Waar vind je het leukste? Wat is het leukste ding in je stijl? Nou ja, vooral gewoon gekleurde spijkerbroeken en zulke dingen. Dus geen rookjes of zo? Nee. 지는 여자 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로워. Nou, mijn stijl is eigenlijk ja, een beetje zwart in kleding. En gewoon mijn leefstijl, dat is ja, gewoon. Gewoon eigenlijk normaal, Ja. zoals de meeste mensen. Geen speciale dingen. Geen speciale dingen. Nou, ik draag het meeste spijkerbroeken. En gewoon normale shirts, niet speciaals. Soms dan. En heb je ook nog een boekenstijl? Ja, niet de grote boeken. Gewoon een beetje met plaatjes en wat grappige stukjes. Ik hou van opvallende dingen. Van shirtjes, dingen wat in de mode zijn. En wat is uw leefstijl? Normaal, omdat iedereen andere mens. Mijn kledingstijl is lekker kleurige t-shirts en ook kleurige broeken. Maar je leefstijl? Gewoon net als iedereen. Ook soms wel een boek lezen en lekker met de honden bezig zijn. Mijn stijl is een beetje gewoon vrolijke, funny kleren. En je leefstijl? Rommelen. Ik maak heel veel rommelen. Wat bedoel je met stijl? De kledingstijl. Nou, lekker hip en wat er nu ja, eigenlijk nieuw is. En wat is er zo al nieuw? Ja, dat ligt er maar net aan. Wat is je leefstijl? Mijn leefstijl, gewoon lekker op het gemakje en niet te overhaast. Mijn stijl is bovenal spijkerbroeken en kleding die niet al te fel gekleurd is. En ja, het is je leefstijl. Normaal, maar soms een beetje ongezond. Oké, dankjewel. En uw kookstijl? Lekker! Wat voor stijl? Kledingstijl. Nou, altijd spijkerbroek. Met ja, een shirtje gewoon die lekker zit en een baseball vestje. Oké, en wat is jouw leefstijl? Ja, ik hou heel erg van, van mijn familie. Ja, en van mijn katten en honden en paarden. En ja, ik hou van voetballen en dat soort dingen. 그 위에 나는 놈 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 You know what I'm saying 오빤 강남 스타일 소리 질러